Ze noemen mij wel eens meneer Mensink. U bent de partner van mevrouw Mensink. Nou, dat is allemaal een beetje raar gelopen de laatste weken. En dat betekent... Nou, kijk, we zijn officieel nog wel samen. Ja? Alleen zij heeft nu een vriendin. Aha. Dat kan gebeuren. Ja, maar ze zegt dat ze niet zoveel van die vriendin houdt als van mij. Maar ze wil toch nu veel tijd met haar doorbrengen. Waardoor ze dus vaak niet meer hier is. Ja, dat is merkwaardig. Of opmerkwaardig. Dat is vervelend voor u. Weet u wat het is? Nou? Liefde kent vele vormen. Ja. Je hebt de liefde waarbij je elkaar alles wil geven. Maar je hebt ook de liefde waarbij je slechts een bepaald aspect van elkaar wil. Ja. En wat nu bijvoorbeeld bij ons aan de hand is dat het seksuele aspect is in het slop geraakt. Ja. Omdat zij wilde op een gegeven moment experimenteren en ik ben daar niet zo van. U bent wel openhartig, hè? Wat zegt u? U bent wel openhartig. Ik kan alleen maar openhartig zijn. Als ik van mijn hart een moordkuil maak, word ik angstig. Ja, dat schiet ook niet op natuurlijk. Maar kunt u me vertellen wat ik voor u kan doen? Nee, ik bel over de telefonie. Ja, dat dacht ik wel. Living experience. Living experience, ja. En dat is... Ik moet zeggen dat ik daar de laatste tijd veel over heb nagedacht. En ik ben eigenlijk heel erg blij dat u belt. Ja? U bent er blij om? Ja. Want? Nou ja, dan kan ik er ook eens met iemand over praten. In plaats dat het alleen maar in mijn hoofd blijft zitten. Ja, u bedoelt met uw partner. Ja, nou ja, ja, dat ook, maar ook over telefonie. Ja. U heeft een telefoon met een KPN? Ja, heb ik wel, ja. En living experience bestaat nog? Nou ja, bestaan... Kijk, kunt u me nog één keer precies uitleggen wat het betekent? Wat Tele2 betekent? Ja. Nou, Tele2, meneer, die is bedoeld voor de ondernemers. En wat wij doen, wij nemen telefoonaansluitingen over van de KPN. Ja, maar geeft dat... Als ik even over een andere boek mag gooien, geeft mij dat lucht? Het geeft u Gaat mij dat lucht geven? wat financieel voordeel. Ja. Het is niet alleen maar geld, hè? Dat is niet waar het leven om gaat natuurlijk, maar het bedrijfsleven voor een deel wel, hè. Dat weet u ook. Wanneer komt er voor mij eens een keer een beetje licht? Ja, dat weet ik ook niet. Wij hebben niet de gelegenheid om hier met u over uit te wijden. Maar hoe lang moet ik nog wachten voordat iemand mij een keer begrijpt? Ja, nee, het is zo dat het natuurlijk zo dat wij in opdracht van onze werkgever, zeg maar, moeten wij... Maar iemand moet mij toch kunnen begrijpen? Er moet toch ergens op deze wereld iemand zijn die mij aankijkt en die zegt... Jongen, ik snap wat er aan de hand is en kom maar hier, ik hou van je. Ja. Waarom gebeurt dat andere mensen wel en waarom mij niet? Nee, meneer, ik ken u niet. Ja, maar hoe leer je elkaar kennen? Door te praten en door naar elkaar te luisteren. En als het alleen maar is van ja, maar ik doe alleen maar dit of ik doe alleen maar dat, dan leren we nooit iemand kennen. En dan blijf ik in mijn isolement. Is dat wat u wil, dat ik in mijn isolement blijf? Meneer, ik ben... Het is nogal makkelijk hè, wat u doet. Het is nogal makkelijk voor u daar op uw troon, daar bij Tele2. En daar oordelen over mensen die het misschien niet gemaakt hebben. Die niet het glamorous life leiden. Die niet zich laven aan de glitter en de glamour. Het is nogal makkelijk, vind ik. Meneer, Wat moet ik? Wat moet ik? Wie ben ik? ik mag van onze werkgever maar een beperkte tijd telefoneren. Hoe lang? Potentiële klanten. Hoe lang mag u telefoneren? Meneer, het is zo dat de tijd nu in ieder geval voorbij is en dat spijt me. Ik had vroeger een vogel, hè? Ja. En die heette Guy. En dat was een uil. En die heb ik niet goed verzorgd. Die heb ik wafels gegeven. Terwijl je moet een uil nooit wafels geven. Nooit. Dat dier het lot van dat dier lag in mijn handen. En ik was daarvoor verantwoordelijk en dat is helemaal misgegaan. En sindsdien heb ik aarzelingen om mensen toe te laten. Ik aarzel. Ik ben een aarzelaar. Meneer, Aarzelt u wel eens? meneer, het is zo dat mijn tijd is voorbij. Ik moet weer verder. Ik vond het leuk om met u gesproken te hebben. Ik vond het in ieder geval... Hoe is uw naam? Mijn naam is de Boer. De Boer. Ik dank u voor uw tijd. Mag ik nog één ding vragen? Ja? Als u in Parijs zou zijn, hè? Ja. En u heeft maar 3 dagen.
En je hebt de Arc de Triomphe. Ja. Je hebt de Eiffeltoren. Je hebt natuurlijk het Louvre. Je hebt Place de la Concorde. Je hebt natuurlijk het paleis van Versailles. Je hebt dat grote plein, Champs-Élysées. Ja. En je wil dat allemaal bezoeken. Ja. Want je bent niet zo vaak in Parijs. Dus je denkt, als ik er ben, wil ik de sites gezien hebben. In elk geval om erover mee te kunnen praten op feestjes. Oké, nu staat u op die Champs-Élysées. En u weet, als ik nu nog het paleis van Versailles moet zien, dan moet ik nu gaan eten. Want anders dan heb ik straks honger en dan kan ik er niet van genieten. Nee. Waar kiest u dan voor? U bedoelt eten of naar het paleis? Nou ja, waar gaat u eten in eerste instantie? Voordat u nog naar het paleis gaat, om ervan te kunnen genieten. Ik denk dat ik dan op de Champs-Élysées ga eten, hè? En wat zou u daar dan eten? Een sandwich, denk ik. Of een salade. Sandwich of een salade. Ja. En drinkt u er dan nog iets bij? Natuurlijk, dan ga ik een lekker glaasje wijn, denk ik. Ja. Maar ik heb, ja. Waarom wilt u dat eten? Nou ja, omdat ik zelf overweeg om naar Parijs te gaan. Maar dan zit ik daar weer. Dan zit ik daar weer in mijn eentje op een hotelkamer, snapt u? Ja, ik begrijp het punt. Meneer, ik moet weer verder. Ja. Hartelijk. Houdt u van oorlogsfilms? En ik wens u heel veel sterkte. Ja, dank u wel. En nog een hele Kan ik u nog een keer bellen misschien? U kan ons altijd bellen. En wat is het nummer? Dat staat op de website www.tele2. Wacht even, noteren. www.tele2.nl Tele2.nl. Kan u het nummer vinden. Ja. Hartelijk dank voor uw tijd. Niet bang zijn, hè? Een hele fijne dag. Niet bang zijn, hè? Nee hoor. Dag.